Buurman en buurman gaan weer klussen. We gaan tankmeters inbouwen. Tankmeters inbouwen, Ja, dat is leuk. Oh ja, halve tank. Dan gaan we in de dieseltank boren. Maar zullen we niet een brandblusje erbij zetten? Hier is de plus 5 tot plus 60. Ja, dat zeg ik, Fred. Nee. Maar die groene, die zijn vorstbestendig. Heb ik ook weer wat geleerd, Erik. Oké, we hebben de blusser klaar. Oh. Dat gaat er wel om als jouw tank vol is. Dat hij niet gaat lekken. Die zit erin. Ja, zou die het nou moeten doen? Nou, dan gaan we even kijken. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all that we need. Just one foot in front of the other. Take a breath and then. Goedemorgen. Ik ben net wakker. We gaan klussen. We gaan weer klussen bij de Henny. Valk. Fred is altijd lekker vroeg wakker, dus even binnenkijken. Nou, ik ben weer bij Fred aan boord. Buurman en buurman gaan weer klussen. Wat gaan we doen, Fred? We gaan tankmeters inbouwen. Tankmeters inbouwen. Ja, Dat is leuk. ik heb nog peilglazen zitten. Oh, Dus de drinkwatertank kan ik nog aan het peilglas zien hoeveel water erin zit. En bij de diesel op hetzelfde verhaal. dus dan moet je de machinekamer in. Ja, je moet altijd, en dan moet je met een zaklamp in gaan zitten kijken. En dan kan je het heel slecht zien Ja. hoeveel brandstof dat je hebt en hoeveel water. Ja. Want dat pijpje van die watertank, dat heb ik toen een nieuw opgezet. Maar Ja. dat is binnen een jaar zit daar weer een soort aanslag op. En dan kan je heel slecht zien hoeveel drinkwater je hebt. Oké, en deze heb ik besteld, hè? Ja. Ik weet Ja. niet meer waar, maar die heb ik ergens besteld. Ja, ik heb de doosje binnengekregen. Dus metertjes met En hebben we metertjes. hebben we twee stuks besteld, hè? Ja, een lange en een korte. En dit is dan de vlotter. En dan heb ik boren meegenomen. En jij, ik had het te groot meegenomen, dus jij bent nog even Ja, en een andere wezen halen. Ja, moet door de staal boren in de tank bovenin. Ja. En dan komt deze, die komt er zo in. Ja. En dan gaat dat ding op en neer. En dan, even kijken, dan had jij het erover, hier zit een plus en een min aan. Nou, het is eigenlijk allebei min, hè. Hij werkt over de min heen. Oh, Ja, hij geeft een weerstand van, ik geloof van 0 tot 180 of 190 ohm. ja, En dan zou die meter dus op en neer moeten gaan. oké. Ja, En dan hebben we twee van die dingen. ja. En die kun je in alle lengtes krijgen van elke tank. Oké. En dan, hoeveel ruimte heb je dan gehouden aan de onderkant? Van de tank? Als het goed is, 5 centimeter. Houdt dus als hij leeg is, als hij leeg aangeeft, Ja, dan heb je altijd nog een reserve, zeg dan maar. heb je nog 5 centimeter in je tanks. Oké, En bij water ook precies hetzelfde dan. ja. Dus voordat hij helemaal op 0 staat, dan heb je nog net genoeg misschien om aan de kant te komen. Nou ja, we gaan even kijken beneden. Je had die meters er al ingezet. Ja, ik heb die gaatjes al geboord. Want, in de vorige vlog hadden jullie gezien dat we nog ruimte over hadden op het dashboard. Nou, gaan we even kijken. En hier hebben we een pakking. En je had ook iets van zelftappers gekocht. Ja, eventueel. Want anders moet je ze boren en tappen. Ja. Er zitten dus roesverstalen schroefjes bij. Ah, oké. Maar dan moet je ze allemaal boren en tappen. Ja. Of zelf tappetjes in één keer met Ja. een... ja. Zo. Hoe lang heb je het schip eigenlijk al, Fred? Het derde jaar was dit. Oh, derde jaar. Ja, ik heb nog niet zo lang. Maar je blijft altijd klussen op een boot, hè? Volgens mij altijd. En hoe gaat het met de nieuwe monitor van de accu? Dat gaat goed. Gaat dat goed? Ja, er zitten nog wel 1 of 2 instellingen volgens mij die niet helemaal functioneren volgens mij. Nou, dan kunnen we dan even naar Ja, kijken. maar ik heb hem nu helemaal los, dus ik weet niet of je je geheugen kwijt bent dan. Nou ja, wij zijn altijd ons geheugen een beetje kwijt. Soms blijft er wat in zitten, maar hij moest los, want dan is de kabeltje te kort. Oké. Dus kan ik hem niet zo ver openzetten. Maar je hebt nu deze er al ingeboord, hè? Ja, die heb ik al Deze twee. ingeboord. Ja, En dit is dan voor het water en voor de ja, diesel. ja. En deze die is nog steeds 12 volt. Ja, die staat eigenlijk nog op de omvormer van de 12 volt. En dan hieronder heb je
Heb je al kabeltjes? Ja, ik had hier eventjes, dit zijn van de metertjes, de voedertjes. Dus die zouden hierop moeten dan. Oh, die kan je gewoon erop zetten. Ja, die kan voor nood even erop zetten dan. Kunnen we even kijken of ze werken? Kijken of die zwart of die niet blauwe moet hebben. Of dat nog zeer belangrijk is, weet ik niet. Maar geef hier op het schemaatje aan. Nou, er is een schema bij. Ja. Kijk, hier zit het metertje. Ja. Ja, hij geeft nummertje 2. Geeft hij dan. De black. Dus black die komt gewoon erop. Dus Oké. die zwarte, die hier zit, die zou dan op deze zwarte moeten dan. Ja. En dan zou dit eigenlijk dan op een minnetje moeten even deze. En dan zou ik hem hier even bij moeten zetten. Dit is de min. Die blauw is de min, ja. Wat dat? Die zitten wij. Oké. Dan zet ik mijn contact aan. Ja. Ja. Dus nou zou hij het doek moeten doen. Ja, hij geeft vol aan. Hè? Hij geeft vol aan eigenlijk. Of welke geeft hij? Oh, deze is het. Dat doet niks. Oh, en die geeft helemaal vol. Ja. Helemaal vreemd. Die heb ik niet. Dan moeten die draadjes denk ik andersom. Maar even kijken, Erik. Ik zal hem even uitzetten. Dan heb ik dan zoals ze omgedraaid moeten worden. Dit is de min. Geen idee, hè? Ik heb totaal geen verstand van stroom, hè? Oh. Als ik al die draadjes zie, dan hoor ik al helemaal kriebel. Dan denk ik dat er... Oh, kijk. Oh. Kijk. Oh, het gaat wat langzamer misschien. Ja. Oh ja, halve tank. Nou, dan zit hij goed aangesloten. Ja, is goed, kijk maar. Dan geeft hij helemaal vol. Maar het gaat wat langzamer dan. Nu naar beneden. Halve tank. Kijk. Nul. Hier. Ja. Nul. Nou, is toch prima? Nou, dat is goed. Ja, die staat nog niet aangesloten, dus die hebt die weerstand niet. Nee. Die weerstand zit daar nog niet op. Vandaar dat die gewoon als er spanning op staat, waarschijnlijk. Maar dit is dan een watertank. Ja. Die heb ik op water staan nu. En die is nu voor... De diesel. Die wordt voor diesel dadelijk. Dus gaan we- die moet omgedraaid worden dadelijk. Dan gaan we deze inbouwen. Ja. En dan gaan we die straks aansluiten op de diesel. Ja. En deze los. Ze werken in ieder geval. We weten hoe ze aangesloten moeten worden. Maar hij gaat dus, ja, moet ik zeggen, met een soort van vertraging gaat hij. Ja. Maakt niet uit. Even kijken. En waar moet deze in? Ik zal het even laten zien, waar die moet. Dan gaan we deze even op tafel. Oh, bij Nautic Gear hebben we alles besteld. Bij Nautic Gear. Ja, dat is bij waar, Nautic ja. Gear. Ja. Dat is die watersport. Hadden we om 5 uur besteld. En de volgende ochtend hadden we het dan in huis. Ja, Ging maar heel een snel. hele snelle, Ja. een goede Ja. internet. Het is alleen maar internet, hè? Ja, ja. Geen eigen zaak, toch? Nee, geen idee, maar ja, wij bestellen er altijd wel spullen. Hier heb ik mijn tank. Die ligt hieronder. Oh, dit is je tank? Ja. Dit kabeltje heb ik dus al naar het dashboard gebracht. Oké. Ik heb een tweeaderige. Je hebt er al lekker voor gewerkt, Fred. Ik heb een tweeaderige genomen, Ja? maar het hoeft dus niet. Nee. Je kan hem wel tweeaderig houden, Ja. dan heb je gewoon de min dan op je Ja, kabel. maar dan doe je hem daar gewoon Ja, doorlussen. en anders moet je hem dus hier met een, eventueel zou je hem dus Ja. met een van de boutjes met een kabelschoentje, zou je hem dus hier op mogen zetten dan. Ja. Ja. Maar je mag hem ook gewoon dubbel uitvoeren en hem daar op de min zetten. Ja, dat lijkt me beter. Ja. Oké, dus we gaan hier een gat boren. En ik heb al geklopt, maar hij is erg dun. Ja. Hij klinkt wel heel erg dun. Misschien is alles wel dun hier. Ja. Het is maar een vrij dun, ik heb hier Een vrij dun plaatje. ja, ik vind het een plaatje waar je volgens mij zo doorheen vliegt. Ja. Een lampje erbij. Ja. Hij is wel een beetje vlak voor de pakking, want anders moeten we eerst Hij even, is, als zou we eerst even moeten schuren. ja. Ik denk dat we eerst even een beetje moeten schuren, Fred. Ja, ze hebben er ook nooit geen verf op gedaan. Nee. Stukje. Ik weet niet, eventueel zou je hier ook nog een beetje kit of vaseline tussen kunnen doen, tussen de pakking. Maar ik denk dat we beter eerst even, Ik heb hier wel, waar we gaan boren, even een beetje glad schuren. ja, want een stofzuiger ook natuurlijk. Even kijken. Stofzuigen. Ja, ik heb denk ik wel schuurpapier. Oh, je wil de stofzuiger erbij houden dat je geen ijzer in je tank krijgt. Ja, je krijgt iets erin, altijd. Maar ja, in principe blijft het is natuurlijk metaalvijnsel. Je krijgt er altijd wat in natuurlijk. Ja, Maar ja, je hebt natuurlijk, ik heb er 3 filters tussen zitten. ja.
Dus, Oh. dat kan eigenlijk nooit. Nee. En het blijft altijd onder je tank. Het is metaal natuurlijk. Ja. Ja. Dan moet dadelijk even Nou, kijken voor een stukje schuurpapier. Klussen met Fred. Klussen met Fred. Klussen met Fred. Even kijken. Ja, ik doe niet zoveel, want ik ben helemaal gebroken. Dat komt van de vorige klus, Erik. Dat is zo. Dat was van weet een ik. smerige klus. Maar ze hadden van mij wel een, op zijn minst menie op die opkennis smeren, weet je niet? Ja, Op zijn deksel. ja. Maar gaat goed zo, hij wordt redelijk glad. Hij maakt alleen een beetje veel herrie, die stof voor jou, denk ik. Nee, dat maakt niet uit, maar ik zou hem wel een beetje gladder schuren als ik kan. Ja, nou is het beter. Oké. Goed. Dan gaan we in de dieseltank boren. Maar zullen we niet een brandblusje erbij zetten? Voor de zekerheid. Dat ken. Dat we die even gewoon hier neerzetten. Stel je voor dat er wat aan de hand is. Het is gelukkig geen benzinetank. Nee, maar Maar, ja, ja, diesel. zekerheid voor alles, zeg maar. Ja, dat ken. Dat ken. Want wat heb je voor blussetje daar zo? Als het goed is, ik heb er toen special op gelet. Ja? Nooit geen poederblussen, geloof ik. Nee. Dit is een... als het goed is, moet dit een schuimblusser zijn, dacht ik. Ja, kijk eens. Dat is wel belangrijk. Het moet ergens staan natuurlijk. Hier schuim. Schuim, ja. Want ik heb altijd gehoord dat... Alleen, dit is schuim, zeg maar. Ik weet niet of ik het goed heb, maar normaal zijn ze groen. Want die zijn vorstbestendig. Oh, Ehm, dat weet ik niet. maar goed, het vriest niet. Nee, maar ik weet niet of er wat op staat. Ja, er staat hier AB branden. Ja, nee, ik bedoel of er hier iets staat van... dat je zegt dat het voor me iets met de kou of met de vorst te maken heeft. Nou, hier staat iets. Werkdruk, Ja, 12 bar. Oh, temperatuur. ja. Ja, je hebt gelijk, ja. Hier staat plus 5 tot plus 60. Ja, dat zeg ik, Fred. Ik ben opgeleid als... Zie je het? Dit is meer eentje... dit is gewoon voor boven nul. Ja, of in een woonhuis bijvoorbeeld. Maar dit is tot 5 graden. Ja. Maar ja, het is hier geen 5 graden. Hè, dus, Nee. Maar die groene, die zijn vorstbestendig. Nooit opgelet. Nooit geweten. Nou, er zit namelijk water in. En dat water gaat bevriezen. Ja, je kan schudden, maar er Ja, zit echt je- water in. Ja, nu kan ik schudden. Waarschijnlijk als het min 5 is, schudt hij niet meer, denk ik. Nee. Nee, dan is die bevroren. Dus let daar goed op als je je blusser Oké, stookt. dat heb ik ook weer wel geleerd, Erik. Oké, we hebben de blusser klaar. Nou, die hoeft niet gelijk hier te staan, maar Maar staat hij maar in de buurt. ja. Als je zegt van, ja, Veiligheid voor alles, hè? gelukkig is diesel. Jij gaat boren, ik ga zuigen. Klinkt leuk. Klinkt leuk, ik krijg de zuiger dan. Ja. Nee. Dan ga ik hem aanzetten. Maar nou niet te hard boren, hè? Want dan wordt hij juist heet, hè, dadelijk. Wat je dat bedoelt? Ik ben er al doorheen. Ja, heel dun, zie je dat? Ja, het is echt heel dun. Oh, ja. Je weet waar hij is nu? Nou, het gaatje zit erin. En weet je waar het rondje legt? Hij bleef niet drijven. Nee, maar dat kan geen kwaad. Die legt gewoon op de bodem van die tank. Ja, die past er doorheen. Kijk. Moet ik nog zeker voor de zekerheid kijken, de tankdiepte? Voor de gang? Ja, dat kan. Dan weet je hoeveel reserve je hebt. Want deze was als het goed is 35. Ja. En ik dacht dat de tank 40 was. Dus dan weet je ongeveer je Dan reserve. weet je gelijk of de tank 40 is. Ja, het kan ook 50 zijn. Maar... Nou ja, dan weet je hoeveel reserve je hebt. Kijk, hij zit al in de diesel, zie je? Ja. Oh, kijk, zie je het? Hij is diep. Ja, 42. Hij is 42 diep. De hele tank, hè? Ja, Dus, oké. en dat ding is 35. Dus heb je... Ja, 7 centimeter dan toch? Ja, maar dat is toch prima? Dan heb je 7 7 centimeter diesel heb ik 7 dan. centimeter reserve. Als hij op 0 staat. Deze heb ik. Even kijken. Oh,
Plaat verzinkt. Oh, die zijn verzinkt. Die zijn geen RVS, hè? Nee, RVS heb je niet. Oh, nee, dus de RVS is te zacht, Ja. hè? En je zou hem nog vol kunnen boren eventueel, die... Ja, maar in principe boren deze zelf, hè? in principe wel, ja. Ja, wat jij wil, hè? Kijk, ik heb ook boortjes bij me, hè? Ja, Dus als je zegt van, joh, ik wil Tappen? 1 of 2 millimeter even boren. ja. Ik heb boordjes meegenomen ervoor. Ja. 5 mm en Ja. ik heb 4,2. Ik denk dat ik 4,2 moet hebben voor die dingetjes, dacht ik, hè? Ja. Nee, die zijn denk ik. Ja, want dit is 4,2. Dus als Dat is je, voor M5. En ik heb een idee dat dat M5 is, of niet? dit is... ja, dit is M6. Is dat 6? Lijkt wel 6 of 5. Een van de twee. Weet jij het? Zet het in de comments. Ja, maar je wilde het toch niet tappen? Nee, maar dit is eventueel 5. Ja. Maar ja, Dat is erg dun is het, hè? Het materiaal is erg dun. ja, maar het heeft niet zoveel te houden, hè? Niks, nee, eigenlijk niks. Nee. Dus als je dat tapt... Ja, wat jij wil, je kan Ja. deze gebruiken. Maar anders moet ik wel even... Of je kan tappen. Ja, dan moet ik wel eventjes een goed beetje hebben. Ja. Maar hoe dik was die? Dat materiaal? Ja. Ja, dat is niet zoveel, hoor. Want ik weet niet welke schroeven beter houden. Ik denk dat deze beter houden. Als je gaat tappen. Ja, niet. Nee, ik bedoel wel tappen. Ja. Ik zou wel tappen, ja. En die andere, daar kun je slecht bij. Want hoe dik is het materiaal ongeveer? 3 of zo? Nee, veel minder. Nou. Kijk maar. Ja, wat jij wil, Fred, is jouw boot. Ja. Kijk, dit is vrij grof. Ja. En dit is vrij fijn. Ja. Dus dit draad houdt veel beter. Dat grove. Of dat Dat fijne. fijne. Ja, dan moet ik hem boren en dan even tappen. Ja. En je hebt een boor 4,2. Ja. Oké. Nou, dat klopt toch? Ik had gekeken voor, Dus N5. als het goed is, 4,5 is weer een beetje, is het ook weer net niet schijnbaar. Nou, Fred is al lekker bezig. Heb je er al eentje getapt? Ja. Oh. Ja, het is niet zo dik materiaal, hè? Dus, Nee, dit is niet zo dik, nee. nou, dat gaat goed, hè? Ja, het is vrij dun. Nee, maar dat hebben we alvast zat, hoor. Ja, maar er komt totaal geen kracht op. Nee. Kijk, als je iets nou hebt wat Er je staat ook zegt. geen druk op, hè? Want het is bovenste kant van de tank. Ja. Dat gaat er wel om als jouw tank vol is, dat hij niet gaat lekken. Nee. Dat zou wel fijn zijn. Fred gaat even tappen. Tappen. Nou, dat is het trubbetje erop. Ja. Is er een verschil in? Maar ja, als je een klein beetje kan boren en tappen, dan kan een kind de was doen. Hè? Dan kun je gewoon zelf aansluiten. Daar hoef je geen elektricien voor in te schakelen. Nee, maar er zit ook een netjes dingen bij, hè? En een beschrijving. Er zit een netjes schemaatje bij. Ja. En weet je, het nadeel van die zelftappertjes is, Ja. als je hem, daarom, ik wou hem al voorboren, ook die zelftapper, Ja. want het is hard staal. En als je er eentje afbreekt, zo'n Ja. ding, dan krijg je hem niet meer eruit geboord. Nee, maar ik kan beter gewoon origineel doen. En die wordt wel moeilijk om te tappen, denk ik, omdat hij zo diep zit. Oh ja, maar dat maakt niet uit. Ruikt lekker naar gasolie. Ja. Hier naar dat ding. Nou, die zit erin. Even kijken, oh hier. Ook even elektrisch aansluiten, dan kunnen we even testen, Fred. Ja, je Kijk kent er wel. weinig mee natuurlijk. Kunnen we kijken of, hoeveel de diesel erin zit. Weet je Nou, die zit aangesloten.
Mijn kabeltjes, die heb ik hier. Dan weet ik even niet welke is. Oh, handig. Even kijken. Nou, als je een multimeter hebt, dan hou ik ze hier even tegen elkaar aan. En dan kun je daar meten of je... Dat zou kennen. dan weet je welke het is. Dat zou kennen, ja. Zullen we dat even doen? Dat zou ik kunnen doen, ja. Dan weet je het 100% zeker. Ja. Heb ik ze hier even aan elkaar zitten. En als je met een multimeter daar meet, dan moet je contact hebben. Ja. Heb je een nieuwe? Ja, die heb ik bij dingen gekocht. Maar dat is makkelijk, want die kun je ampère maar meten om een kabel heen kennen. Ja, ampère tang. Ja. Nou, ik heb ze daar aan elkaar gezet, dus als je hier een contact hebt, dan weet je welke draad het is. Ik zal hem even 4 om 1 doen. Dan blijft hij even hangen. We hebben 2 kansen, zie je het? Daarom ga ik niet naar het casino, hè? Nee, deze doet het niet. Als je 50% kans hebt, dan win ik het nog niet, zie je het? Kijk, dat is hem. Dat is hem. Die is het. Nou. Nou, die moet dan eventjes op dat metertje. Nu zit weer aan elkaar. Hier, zo kun je kun je meten welke je moet hebben. Ja, zou die het nou moeten doen? Nou, even kijken. Kijk, Ja, dan geeft hij dus maar een... hij doet het. dan geeft hij niet zoveel diesel aan, zie je het? Nee, er zit ook niet zoveel in. Denk ik. Nee. Nee, er zit minder dan de helft in. Ja, nou dat klopt het toch? Want ik had vorige keer ook ongeveer gerekend hoeveel diesel er in die boot moest zitten. Ja. Maar volgens mij is het toch lengte maal breedte maal hoogte van je tank, toch? Klopt. Dus Deze is klaar. die is klaar. Dat is mooi. Ja. Dus we kunnen al 1 tank aflezen. Ja. Dus die is klaar. En klopt het ook een beetje met je tank, toch? Hij geeft ongeveer een kwart tank aan. Ja. Ja. Maar als dat metertje op 0 staat, dan heb je nog 7 centimeter. Ja. En 7 centimeter lengte maar breedte maar hoogte, hoeveel is dat? Nou, ik had mijn tank volgens mij gemeten dat er daar 500 liter in moest zitten in die tank. 500 liter. Ja. Oké. En de andere kant ook 500 dan. Ja, maar dat is... Even kijken, Fred. Dat kunnen we heel simpel rekenen. En hij was 40 centimeter diep. Even wachten hoor. Even kijken in de topjes. Er zit nu nog 240, maar het klopt ook, hè? We hebben het uitgerekend. De meter klopt met wat er in de tank zit. Dus dat is helemaal top. Ja. Nou, we zijn aan het einde gekomen van deze vlog. Vond je het leuk? Geef een duimpje. Abonneer. Want dat vinden wij heel leuk. En laat een waardering achter op Petje Af. Als je dat leuk vindt. Dat vinden wij heel leuk. Dan kunnen we weer wat nieuwe camera's aanschaffen. Om hele mooie vlogs voor jullie te maken. En bedankt voor het kijken. En tot de volgende. Doei!